Hallo meneer, kunt u over de Oeigoeren iets vertellen? Ja, misschien weet u veel informatie over de Oeigoeren. Wat is de situatie van Oost-Turkestan? Ja. Kunt u kort uitleggen aan de mensen? Ja, wat wij zelf hebben gedaan is dat wij de situatie goed in de gaten houden. We zien dat er heel veel onrecht wordt aangedaan. Dat gaat om de Oeigoeren. We zien dat er heel veel vrijheden die wij in Nederland vanzelfsprekend achten, niet vanzelfsprekend zijn voor de Oeigoerse gemeenschap. Ik heb zelf verschillende ook mensen gesproken, Oeigoeren gesproken die in Nederland wonen, die geen contact hebben met een familie, die soms niet eens weten of een vader of moeder nog leeft, omdat zij gewoon geen informatie kunnen achterhalen over hun familieleden en vrienden. Dus dat is natuurlijk heel spijtig, dat is heel jammer, dat kan bijna niet. Dat kunnen wij niet voorstellen. Ik denk dat iedereen zijn of haar ogen moet ook openen als het gaat om wat daar gebeurt in die regio. Want je kan niet op deze manier onderdrukt worden, want dit gaat veel te ver. GPS-apparatuur wordt er geplaatst, begreep ik. En je mag zelfs, de overheid bemoeit zelfs met het geven van namen voor kinderen, voor baby's. Ja, ongekend. Wat denk je over de nazi-concentratiekamp? Misschien weet u daar eens nazi. Ja, daar weet ik heel weinig over, moet ik eerlijk zeggen. Daar weet ik weinig over. Ik kan wel zeggen dat ik, nogmaals, dat er heel veel onrecht wordt aangedaan. En dat dat Nederland toch gaat bemiddelen wanneer er gesprekken worden gevoerd met China. Dan moet er die zorg moet aangepakt worden. Oké, denk je dat u eigen social media iets meer informatie aan mensen te schrijven? Ik doe mijn best en ik probeer iedereen die er weinig over weet toch iets meer te vertellen. Ik weet ook niet alles, maar de kennis die ik heb probeer ik te leren.